Collega's, wat zie ik jullie allemaal schitteren vandaag. Prachtig om te zien. Een heel contrast als ik dit vergelijk met de periode tijdens het examen. Anyway, ik wens ieder van jullie veel succes. Zowel voor de mensen die verder gaan studeren als de mensen die gaan werken. En zelfs voor de mensen die toch nog kiezen om te gaan dobbelen. Succes allemaal. Laten we vandaag afsluiten als een mijlpaal in ons leven en de uitdaging aangaan om veel mooie dingen te bereiken. Nu, aan alle ouders, zussen, broers, kennissen, naasten, mensen die financieren, noem maar op. Weet dat de persoon voor wie jullie aanwezig zijn er niet zomaar is geraakt. De richting liep niet voor niks een professionele bachelor. In het eerste jaar zijn we met velen begonnen en in de minderheid geëindigd. Waardoor wij niet alleen meer kans op werk hebben, maar ook winnaars zijn. Ook voor de genodigden alle succes toegewenst. Dan richt ik mij tot het geheel in het algemeen. Als iemand mij moest vragen waar verder te gaan studeren, is de Provinciale Hogeschool Limburg in alle overtuiging mijn antwoord. Het is mij genoegen geweest om een leerperiode te doorvaren met ervaringvolle docenten die niet alleen veel afweten van het vak zelf, maar buitenuit nog eens zeer toffe personen zijn. Dus bij deze dank ik graag iedereen die bijgedragen heeft aan de opleiding. Even wil ik de kans gebruiken om ook Nathalie Fuchs in de verf te zetten. Voor de mensen die niet weten wie Nathalie Fuchs is, dus de dame hier van voren met de oranje. Oké, goed. Zij heeft me namelijk verder begeleid naar het werkveld toe. Ik ben ook begonnen in Testronic Laboratories, een heel goed bedrijf. Dus dank u daarvoor. En ook wil ik nog eens de kans gebruiken mijn moeder, vader, broertje, neven, nichten, vriendin, docenten en al de mensen die mij hebben gesteund uit de grond van mijn hart bedanken voor alles dat mij gegund is geweest en de studenten die hier aanwezig zijn. Om af te sluiten misschien nog een laatste quote. Collega's, zet hem op, beetje per beetje of veel per veel. Misschien ook onder ons wel beter gekend. Bits by bits of bytes by bytes. Beste mensen, maak er allemaal nog een heel fijne dag van en heel erg bedankt voor jullie aandacht. Dankjewel.